Fiorentina. Omarsson en Boeren kiezen positie, maar hij probeert het zelf. Royo, in gevaar als die opkomt. Richting Boeren was de bedoeling, die is dan toch wel gevaarlijk. Vooral ook omdat Matthew Garbutt daar ook nog in de tweede lijn stond. Vijfde minuut wedstrijd. Hedji gehinderd door Omarsson. En die zorgt nu eigenlijk voor dat de schietpoging van Omba onschadelijk wordt gemaakt. Zijn eigen spits stond in de weg. Oosterhuis een beetje lullig aangegooid. Boeren krijgt hem vrij voor Eme Omba. Je kunt het doen natuurlijk. Zacht en gevaarlijk uit. Maar was het uiteindelijk totaal niet. En hij hoort dat nu ook volgens mij van zijn ploeggenoot. De Groot heeft gegooid. En Zelane. Dat was een beetje iets groen in Heinrich. Mulders is alleen en laat hem lopen. Daar gaat Boeren. Boeren is nu buitenspel, nu niet meer. Maar Omarsson gaat zelf. Geeft hem af. Omba. Toch Boeren. Nee. Wat een mogelijkheid. Kijk hier. Mulders niet happen. Maar dat had hij nu moeten geven. Boeren. Aan Boeren. Maar dat doet hij niet. En dan is de kans verkeken. Zegt geef maar eroverheen. Dat gebeurt niet. Mulders. Mooie schuimbeweging van Mulders. Nu de strakke bal en in de buurt is Nick de Groot. Intense wedstrijd. Zonder goals, zonder echte kansen. Nu misschien. Salahoulat. Salahoulat wilde voorbij bij Martina. Komt er met deze schuiver en die zit erin. Het is 1-0 voor Den Bosch. Salahoulat, zijn tweede van het seizoen. Hij doet het gewoon zelf. Tegenover Martina. Hard was het niet, wel gericht. Van der Merbel kan er niets mee. Janoszek met de hoekschop voor NAC. Bijna Van den Berg. Kans is er nog altijd. En die zit erin. Die zit erin. Boeren bleef erin geloven, ondanks dat het daar flipperkast is. En wint zijn kopduel. En komt hem gewoon eigenlijk heel simpel binnen. Nick de Groot. Smokkelt wat. Bereikt Kostorts niet. Omarsson, Garbutt. Maar Janoszek. Gaat het met links proberen. Dat is toch de bal. Die daalde vlak voor Hedji. Kort genomen, eindelijk genomen, mag je ook zeggen. Ba. Omarsson, weer geen controle, geen hands op. Lucassen! Point Lucassen! Met de 1-2. En dat maakt wat los hoor. Bij NAC, bij de supporters van NAC, maar ook bij Point Lucassen zelf. De rechtsback schiet met links. Schitterende treffer. Zijn tweede van het seizoen. En kijk eens, dat doet wat met die mannen. De Berg is mee. Martina is mee. Martina helemaal bij de tweede paal achter in de rij. Maar hij doet het zo. Oeh, dat was verrassend. Kostorts. Mooi gedraaid. Maar geen ruimte. Nu wel ruimte voor een schot. Recht op Van der Merbel af. Daar was hij dan toch even. De Paul Kasper Kostorts. Mooi, ik maak weer helemaal terug. Komt eigen helft. Biedt hij. Massaoudi. En. De volgende Vicario. Boeren. Belangrijke goal gemaakt, Tom Boeren. Zijn vijfde van het seizoen. Bedankt voor de bewezen diensten. Onder andere door Karelsen, maar ook door Van Gastel.
Lekker gewerkt. Oeh, foutje van de Meijerbal! Oh, oh, oh. 2-2! Een misverstand achterin. Bij de onervaren keeper Pepijn van de Meijerbal. Die erbij zit als een aangeslagen bokser. Hoe is het mogelijk, lijkt hij zich af te vragen. Nou, hier komt het antwoord. Het is eigenlijk een hele merkwaardige terugspeelbal. En dan is het Kasper Kostors. Die kan profiteren. Veel voor Zalale. Zeer terecht. Omerson. Omerson! Omerson! Nee! Het mag allemaal door. Er is niks tegen de regels gebeurd. En Omerson, die toch een ongelukkige avond heeft, kan hier scoren, kan hier de winnende maken voor NAC. Maar het lukt niet. Wat een actie voor Elias Boumassaoudi. Smaakmaker van beroep. Let op hoe hij dat doet. Op bijtsen, paf en hij is weg. Maar dan het zijn het. Overtreding van Zelalem. Die heeft al geel. Want hier zijn tweede gele moeten krijgen. Niet ontevreden over zijn. Zo dan maar. Zo dan maar. Die vliegt er nog bijna in, zeg. Had hij bijna zijn foutje goed gemaakt. Hier zo'n bak. Lucas. Allerlaatste kans voor Janosek. Nee, het blijft 2-2. Kunnen de Bossenaren daar uitstekend mee leven. Bij NAC zal het chagrijn er zijn.